Vanaf maandag 26 augustus wordt aan de N270 gewerkt. Samen met gedeputeerde Jasper Kunselaars gaf wethouder Wim de Schrijver donderdagochtend het startsein voor de grootschalige werkzaamheden aan de Deurnseweg. We gaan hier aan de weg werken, letterlijk en figuurlijk. We zijn bezig met een project al een aantal jaren met een aantal andere overheden, met zowel de provincie als het waterschap, om ervoor te zorgen dat ook in de toekomst hier de leefbaarheid van de hele regio verbetert. En op de weg merk je dat dan in een betere doorstroming en een betere veiligheid. En hoe lang gaat het project duren? Nou, zoals ik al zei, het project is al jaren bezig in de voorbereiding en ook aan de weg werd al gewerkt. Maar we gaan een aantal maanden in en die zullen niet leuk worden, want de weg wordt afgesloten om aan het stuk te werken op de provinciale weg zelf. 2 keer 2 maanden kunnen al die tienduizenden auto's niet over die provinciale weg heen. Het is niet alleen de Deurnseweg, maar ook op de snelweg kun je er last van hebben. Ja, dat klopt, want de Deurnseweg die gaat in 2 fasen dicht, zeg maar. En op een gegeven moment, en de tweede fase met name, dus vanaf oktober, wordt ook de op- en de afrit van de snelweg onder handen genomen. Dus dan moet je ook op een andere plek de snelweg op of af. En wat gaan de inwoners van Venray ervan merken? Ja, dus op het moment dat je zelf van die wegen gebruik moet maken, dan moet je eigenlijk kijken van, moet dat wel? Kan ik op een ander moment gaan? Kan ik een andere weg kiezen? Maar ook op omliggende wegen gaat het drukker worden, want mensen gaan natuurlijk een andere route zorgen. Dat gaan we allemaal goed aangeven, maar het kan nog steeds gebeuren dat je voor een verrassing komt te staan en dat het ietsje langer duurt dan normaal. En ik heb begrepen dat men ook zelf een beetje het project in de gaten kan houden? Klopt, we proberen natuurlijk met informatie zoveel mogelijk de inwoners op de hoogte te houden, zodat ze zich ook kunnen voorbereiden op eventuele alternatieven en ook weten wanneer de pijn over is, want dat het pijn gaat doen. En dat kan via de website van de gemeente uiteraard. Zullen we doorverwijzen naar de website ook van de aannemers die het project uitvoeren en daar kun je precies zien wanneer wat afgesloten is en wat de mogelijke alternatieven zijn.